En Cambuur begon furieus onder de wedstrijd. Maar dit prachtige schot van Mathieu op de lat, boppen de keeper van Helmond Sport van Gassel. En dit, de kans van Roberta. Mooi kopbalsie, op een nij wit de keeper de zaak te klaar in. Het is Cambuur dat onvalt in de beginperiode. Kansen creëert, maar krijgt net weer te scoren. En dat is wat er ontbreekt, waardoor hier deze wedstrijd misschien al in de beginfase voor Cambuur beslist werd. Dit is een mooie actie van Tyrone Conrad. Brengt de bal bij Roberta. Roberta die zocht dat Van Kippersluis beweegt. Die liet de verdediger steen en ek de keeper. En dat betekent in de 28e minuut een 1-0 vastsprong voor Cambuur. Volsluit ter jochte, want de auto's hier een volle meer kansen dan de ploeg uit Helmond. Hier nog een keer de herhaling. Mooi insketten, trok Van Kippersluis. Dit is Mathieu en die krijgt de bal weer bij Van Kippersluis. Die gliedert hem in, maar er gebeurt iets. Want Mikey Fecunda, de verdediger van Helmond Sport, die gaat 2 keer op de horst in van Kippersluis. Dat docht zeer, dat docht heel zeer en hij kan net verder. Rossi wordt zijn vervanger. En dan denk je, oké, het is op slag van reis. Cambuur helpt dat wel met 2-0. Maar zeg hier, de uittrap van de keeper, die komt te landen bij Arne Nouts. Die is net boete spul. Ja, dan moet hij terug, kan hij al lezen op Bram Zwanen. En hop, in de dying seconds van de eerste helte wordt het nog 2-1. Lulkes bij Cambuur, want dat hier ze zelfs net verwachten. En dan moet je maar best zien dat die Margie Grutter worden kan. En die wordt Grutter, want zeg, dit is een prachtige paas van Boerlagen. Komt uit bij Roberta en die scoort zijn eerste doelpunt van het seizoen van Cambuur in de competitie. Dan wordt het 3-1. Prachtige paas van Boerlagen. Mooi aanmaken terug. Roberta 3-1. Dat is hoe het bij Leeuwen. Winst voor Cambuur. Ik hoor van jouw spelers die zeggen van, we hebben misschien wel de beste eerste helft van het hele seizoen gespeeld. Ben jij die mening ook toegedaan? Nou, de beste, dan moet ik even graven. Maar ik vond wel dat we goed speelden de eerste helft. Zeker het eerste half uur. Ja. En dat er veel dynamiek in de ploeg zat, veel beweging. En dat we ook goede aanvallen hadden. Toen bleef de goal nog uit. Ja. Vorige week gepraat met de trainer waarom ik niet speelde. Nou, dat was duidelijk. En vandaag sta ik er wel weer in. En dan het enige wat je dan kan doen is je benen laten spreken. Nou, en dat is vandaag 2 keer gelukt. Dus dat is mooi.